Zit de meter. Nice kip. Die hem gigantisch door de veren was. Je bent op trainen was. Hem de eerste wedstrijd, kip je mol. Ja, omdat we zoveel veranderd hebben aan Scootsie, is alles nieuw. En ja, het is een verrassing, want we moesten veel doen nog aan het skip zelf. Omdat het allemaal door de klauw lopen is. We hebben weinig getraind. Het is voor ons ook een verrassing. Nou, heb je de boel weer oranje, je hebt de boel weer droef. Hoe is het nou mooi? Wat zeiden ze? Hoe is het nou met het scootje? Het scootje leidt er nou goed voor. We hebben wat aanpassingen gedaan en we hopen dat dat helpt. En wat voor aanpassingen minder had? We hebben wat ballast zet. Was hij wat te licht? Ja, hij was niet te licht, maar wat te rank. En dan moet je in wedstrijden moet je erachter komen, hè? Ja, maar dan kom je heel snel achter, hoor. Vooral als je omdonderen. Hoe is het met die bemanning? Heeft hij zover kunnen krijgen om te zeggen van, we gaan er dit jaar voor? Jawel, want we hebben met z'n allen roef in meteen met alles wat er moest gebeuren, hebben we met z'n allen gedaan. Dus de neuzen staan allemaal wel dezelfde kant op. Alleen ja, we hebben niet oefenen kennen. Dus ik verwacht wel dat we een hoop fouten maken dit jaar. Je had toch wat verwachting om bij de eerste 6-5 te eindigen, hè? Is dat nou reëel? Wat denk ik zelf? Ja, het moet kennen. Als wij snel genoeg van onze fouten leren, dan moet dat kennen. Wat is ziet het verschil met vorig jaar? Ja, het scootje is onderhand om, maar wat te zeilen voor diezelfde skipper? Nou, zie, het scootje is nou stug. Dat was vorig jaar was hij bij Spanman bij elkaar. Dat is nou over. Dus zodra de wind nou erin komt, dan pak je sneller aan. Dus we hebben wat won in het overstaag gaan en in het draaien. Moet je dan veel wedstrijden zeilen? Ja. Om daar achter te komen? Ja, zie, ervaring is al het belangrijkste. Komt eigenlijk dit kampioenschap 2-3 weken te vroeg voor jou? Komt dit kampioenschap misschien eigenlijk wat te vroeg voor jou? Eigenlijk wel, maar we doen ons best natuurlijk wel. Hè? Zou mooi zijn, hè? Leeuwarden weer kampioen. Ja, het komt ooit, hè? Hey, succes, tot over 2 weken. Dankjewel.